Ja, Rainbow. Daar is zo de Rainbow. Wat is dat ding? Daar zo. Ik kan me niet voorstellen dat je hier ook zo'n tent hebt. Wat is het? Het is Spaans, helemaal, joh, met tegen, Hey, Brian, just so. Tot zie. Just so, Marcus. Ik denk niet dat we gewoon naar zijn. Oud. Wat zijn nou oud? Dat ik niet kwalijk heb, want het is puro bas. Het is puro. Wat dan je? Zo dat ben ik naar front, niet naar front meer. Isabi. Ay boy, een big time president joh. Sa. Menu. Ligt hij niet in de Marcusa. Ayo, sponsor dus. Ibon toch. Ja man. Nee, ik krijg een sms van een aanbieder. Zeker, een stille aanbieder. Maar ja. niet even antwoord op geven. Niet erg veel. Maar Hey boy, doe maar rustig aan. Oh, dankjewel. Zeg, Hey, proost op een gezellige avond. Goedenavond. Goedenavond. Wat kan ik voor jullie doen? Ja, doe maar een Marcusa om te beginnen. Doe maar nog een Marcus. Twee Marcus. Twee maal. Tweemaal. Dat was het? Ja. Oké. Het is heel gezellig hier, gezellige muziek. Ja, vind je? Ja, Oh, dankjewel. ja, ik heb net een hele toestand meegemaakt thuis. Vrouwtje is weggelopen en heeft mij gewoon in de shit gelaten joh. En ik moest schilderen. En mijn grote vriend hier zei tegen mij, joh, kom lekker ontspannen. Jongen, is dat allemaal dus hier man? Is dat allemaal? Dat is Dylan. Fuck Dylan. Dat is lang geleden man. Deze man Ja, ik kent ken hem al iedereen. heel lang. Deze man Je kent... bent afgevallen. Deze man Hij is kent bang iedereen. geworden man. Ja, waar gaan jullie drinken zetten? Ja, is goed. Is dat man? Ja man, is dat man. Poepé. Hoe vaak lief toch? Oh ja, ik weet dat is wel. Maar ja, ik zit nog steeds met Outland in mijn hoofd. Ja, hij lijkt me wel een clown. Ja. Clown van de tent. Ik zie het ook aan die lampjes, weet je wel. Het is net een circus. Een circus van alles. Ja, het is netjes. En relaxe muziek, weet je. Hey! Wacht even. Shirley, no? Hey, hoe is het? How are you? How are you today, son? You make my day very nice now. Poppetje. Zo, dat is echt een tijdje terug. Ja, zie er uit als je Je niet ziet er echt, want je was echt, ben je aan het bodylijnen geweest of zo, joh? Nou, je zegt het maar, hoe zie je me dan? Ja, ik weet niet. Alles strak in het pad zegt men, hè? Zo. Kijk eens. Ben je alleen vandaag? Ja, ik dacht nou, en een beetje, ja. Ja. Ik zeg niet veel, dat weet je wel. hè? Ja, ik ken je, maar zo, ik ben echt blij. Weet je, dat is een vriend van mij. is een vriend dan? Ja, hij heeft me hier naartoe gebracht toch? Oh. Ja, hij kent iedereen, hij kent zelf die baardjes hoor. Ik ken iemand hier. Ja, hoe dan? Je ex? Ja, nee, is de man van mijn beste vriendin. Oh? En wat denk je dan? Dat die vreemd gaat? Ja, daar met een schatje. Zit te flirten? Ja, Nou, als je hem goed kent, zou ik hem zeker naar hem toe gaan. Met je laatste zus? Una tienda de animales para complacer a mi mujer. Iba a comprar el listo que la buena entretener. Pero aunque parezca extraño, usted no lo va a creer. Ella no quería eso solo, me contestó mi mujer. Me dijo calmadamente, la van a ver mi mujer. Si tú quieres complacerme, busca tu mano mujer. Dylan, aan mij kom? Ja man, ik ben al mijn problemen vergeten joh. Laat die vrouw zijn eigen weg maar nemen hoor. Ik ga op mijn eigen weg. Hé, open. Isso é louco,
Ja, bijna tijd, weet je. En jullie gaan sluiten, hè? Neem ik aan. Ja, we gaan zo sluiten. Ja, oké. Eigenlijk moeten we al Even lang dicht zijn, maar ja. opdrinken. Ja, sorry. Normaal is Mike altijd... Normaal ben ik eerder, maar... Kijk, wat kan ik nou werken? Twee leuke meiden achter de bar. Dus dan morgen langer. Ja. Ik ga er maar even bellen. Hij is nog steeds bezig. Ah, ja. We zullen doen. Zullen we maar gaan? Ja, ja. Zullen we? Nou, Bart. Bedankt voor de drank. Alsjeblieft, graag tot de volgende keer. Het was leuk kennis te maken met jullie. Ik zie je gauw, ja? Aboom. Ik met jullie ook. We zijn voor het eerst hier geweest, maar het is voor herhaling vatbaar. Aboom. Gezellig, lekker Zeker. rustig. Nou, ik zie je nog een keer in de winkel. Ja, ook dat, toch? Ja, Je hebt ook. weer iemand, hè? Leuke heer leren kennen. Tuurlijk. Het is zo koud, hè, buiten? Nee, joh. Nee, ja. Oké, heren. Tot ziens. Bedankt. Ja, doei. Nasma niet met takito. Asma is takito rin ang aming fro. Adis, awasa dungru. Awasa guys Hindustan. Misschien van mij lukt het. In ieder geval lukt het niet. Flirt bij jou. Hij weet dat ik... Nou, ik denk dat hij wat te wachten staat straks thuis. Ja, er gaat iets moois gebeuren, wacht maar. Nee hoor, ik laat het niet zitten hoor, echt wat anders. Als het jouw vriendin is, ja. tenminste, Ja, ik heb het ik zou meegemaakt ook, en ik weet hoe het is. En ik ga er dat echt niet aan doen. Ik ga het niet vertellen. Ik ga er echt hoor, ik zit er vreselijk mee. Ja. Echt waar. Maar had je hem net niet even kunnen vreselijk aanspreken? Mhm. Had je hem net niet even kunnen aanspreken? Ja. Want hij is nog steeds bezig. Ja. Hey Afrik. Ja, Afrik. Abo. En waarom? Hi Dylan. Wil je afrekenen? Ja? Jullie gaan sluiten toch? Ja, we gaan zo dicht, man. Je weet je, dus maar een beetje, ja, dus ik kan dit ook wel niet dadelijk toch, dus dan. Ja man. Johan Doni, daar boven. Laat niet gezien, man. Nee. Dat is echt lang geleden. Ja, dat zou je doen ook. Wat ga je doen? Ik ga niet even naar Oslo. Ja? Ik ga even naar Oslo. Je gaat naar Oslo. Nou, maar moet ik opvatten dadelijk, man. Kan je alsmaar bel me dan. Ik ben je dit dus maar naar bad. Zo, dat is strak. Als je die teren zag. Ik ben verliefd. Moest je Dylan? Ja? Power, hè? Abo. Oké, dat is spannend. Momiti. Hey Ober, het was weer gezellig joh, echt. Voortaan kom ik vaker hier. Echt. Hele leuke, chique tent. En ook mooie muziek. Ja? En ook leuk kennis met u gemaakt hebben. Dat is spannend. Het was vandaag niet mijn dag, maar u heeft me echt een leuke avond bezorgd. Je bent alleen gekomen, maar ik wou ons man, no. Ja, dat oude bekende, dus Ja? ja, ze zeggen van een oude fiets moet je het leren. Nou, ze ziet er goed uit hoor. Dankjewel hoor. Ziet er echt goed uit. Ja, ze heet Shirley. Ja? Shirley. Ja, ik zag haar zitten, alleen ik vroeg haar van, ik deed you want, ja. Ja. Maar Shirley ziet er goed uit hoor. Dankjewel hoor. Ja? Zo. Abo. Hey, Ober. Met die, ja? Hey, man. Oké. Ja, Abo. man. Hey, Dag Shirley. power. Oké, tot de volgende keer, ja? Ja hoor. Abo. Hey, ga zeker weer komen, Ober. Oké. Zeker. Thanks. Hij is dus zo. Echt een opluchting, joh. Ja hè? Zo. Maar waar woon je? Die kant. Oh, dus we gaan naar die kant. Hé zus, maar zo, we moeten echt een keertje afspreken. Geef me je telefoonnummer gelijk, want volgens mij heb ik het niet meer. Nee? Nee. Even wachten. Ja, zeg het maar. 06 06 414 414 36. 36. Is goed zus, ik ga u bellen. En niet vergeten hè? Nee. Doen hè? Ik ga je bellen. Een beetje... Zeker. Is goed dan. Zeker. Blessing. Oh, God is goed. God is goed. God is groot! Ja. Oké, God zus. bless. Ja, man. Oké.